Kom naar mij toe, bini cerca a mí. Ik hou van jou, estimable. Voor altijd, pa sempre. Jij hebt gelijk, botin razon. Wij gaan samen, nos bij toe. Jullie moeten luisteren, bozo met de tende. Iedereen is blij, tu rende ta contento. Ja, ik begrijp het, si mi te comprende. Nee, ik wil dat niet, no, mi no que sé. Misschien, Quizás. sorry dat ik te laat ben. Sorry, kom niet te laat, wat is dit? Ik was akida, wat is dit gelak? Ik was niet door akida. Waar ben je? Unda bota. Ik kom eraan, mi ta bena warak.